De sfeer was heel goed vandaag. We hebben heel erg gelachen met elkaar. Ik ben heel erg blij met mijn collega's en het hele team. Ook Aus Geranus die de regie doet. En we hebben gewoon een heel fijne club mensen. Ik heb het in 1 ruk uitgelezen. Dat is echt zo. Dus ja, en spannend, op meerdere manieren spannend. En wat ik heel goed vond is dat je heel goed, Saskia Noord neemt je heel erg mee in die personages, in waarom ze komen waar ze komen. En dat vind ik heel erg goed gedaan. Ik lette natuurlijk heel erg op de rol van Rebecca. En wat ik heel mooi aan haar vind, is dat ze eerst lijkt het alsof ze heel erg blij is met haar relatie met Steve. Een heel afhankelijke vrouw, zelfstandig. En dat ze heel erg haar eigen keuzes maakt. Maar eigenlijk heeft hij gewoon heel veel invloed op haar. Maar dat komt later pas aan bod. En dat vind ik een mooie lijn die ze speelt. Het is een spannend verhaal. Het gaat ook over seksualiteit in de breedste zin des woords. Het is ook universeel. Daar kan ook iedereen zich wel iets bij voorstellen of heeft iets. De serie was een goed bekeken serie. Het boek is goed bekeken. Dus ja, ik verwacht hier ook weer een goed en spannend verhaal. Mensen moeten een kaartje kopen voor Nieuwe Buren in het theater, omdat het een hele spannende voorstelling wordt. Met een mooie cast, goede acteurs. En daarnaast raakt het de grotere thema's van het leven, namelijk verlies, liefde, jaloezie. Dus het is allemaal best heel herkenbaar, denk ik, voor heel veel mensen.